Fairtrade gemeente Venray. Odeon Venray, feestelijk geopend. Het is vandaag 12 mei, dit is het Pelemaasjournaal. De hockeyheren van Venray verloren zondag in de 4e klasse de topper tegen Nut. De eindstand werd uiteindelijk 5-6. Op Sportpark de Wiehe werd het een ware hockeythriller tussen beide kampioenskandidaten. In de eerste helft nam Venray een voorsprong door Confiel Kroon junior, maar zagen de gasten daarna de achterstand ombuigen in een voorsprong van 1-3 bij de rust. Na de pauze vergrootte Nut de marge naar 3 treffers en leek de strijd gestreden. De thuisploeg gooide vervolgens alle schroom van zich af en zette Nut voortdurend onder grote druk. De inzet van Venray werd beloond met 3 treffers, waarvan 2 door Tom Pronk en opnieuw een treffer van Kroon, waardoor de stand 4-4 werd. De thuisploeg probeerde vervolgens door te drukken, maar werd verrast door 2 venijnige counters van de gasten, waardoor Venray met 4-6 achter kwam te staan. In de slotseconde scoorde Guido Pop nog wel de 5-6, maar uiteindelijk stond de thuisploeg toch nog met lege handen. Ondanks de nederlaag heeft Venray nog wel een kleine kans op de titel, maar is daarbij op de laatste 2 speeldagen afhankelijk van misstappen van de concurrenten Nut en Tegelen. Venray mag zich voortaan Fairtrade gemeente noemen. Zaterdag tijdens World Fairtrade Day werd wereldwijd aandacht besteed aan Fairtrade. In het gemeentehuis werd de titel Fairtrade gemeente officieel uitgereikt aan burgemeester Hans Gielissen. Venray is de 43ste gemeente in Nederland die zich Fairtrade mag noemen. Tevens werd de Eerlijke Winkelroute Venray gelanceerd. De campagne in Venray was een initiatief van het Mondiaal Platform Venray en werd uitgevoerd door een kleine werkgroep. We zijn 2,5 jaar geleden begonnen. Eerst burgemeester Gielissen en Twan Jansen, de wethouder, overtuigen om mee te doen. En we zijn toen met een werkgroep van 5-6 mensen 2,5 jaar aan het werk gegaan. Aan 2 kanten gewerkt. Werken naar gewoon het publiek. Laten weten wat Fairtrade is. Dus allerlei acties, spreekbeurten houden, proeverijen organiseren. Aan de andere kant winkels, horeca overtuigen dat Fairtrade een eerlijk en heerlijk product is. En ja goed, dan heb je je tijd nodig als je mensen vrij weinig weten. En ik vind het een van de beste resultaten nog steeds dat de horeca en ook hier rond de Grote Markt, dat die bijna helemaal om is met Fairtrade. En daar zijn we hartstikke trots op. Je kan daar bij iedereen Fairtrade koffie drinken. Nou, 4 jaar geleden niet. Ter gelegenheid van de uitreiking van de titel Fairtrade gemeente overhandigde burgemeester Hans Gielissen tevens een bronzen waarderingspenning aan Piet Kroft. Als voorzitter van de stichting Mondiaal Platform was Kroft de initiator van het project om van Venray een Fairtrade gemeente te maken. Ik vind het heel erg leuk. Ik had een lintje een ramp gevonden. Dit is veel leuker. Ik werk in Venray, ik woon in Venray, ik geniet in Venray. En dat de gemeente dan zegt, ach, dat mag je hebben. Ja, dat vind ik leuk. Burgemeester Hans Gielissen is trots op het feit dat de gemeente de titel Fairtrade mag dragen. Nou ja, het heeft een betekenis op zichzelf. Het is gewoon goed om te laten zien dat je niet alleen kijkt naar of een bepaald product fijn en goed en lekker is en of het betaalbaar is, maar dat je ook nadenkt over de vraag, ja, hoe is dat product gemaakt? En is daar enige vorm van oneerlijke concurrentie mee gepaard gegaan? Dus daarmee, door daar bewust van te zijn, geef je andere mensen in andere landen ook een hele mooie kans om zich te ontwikkelen. Dat is de eerste reden. Tweede reden is dat het ook helemaal niet verkeerd is om als gemeente een voorbeeld te geven aan andere gemeenten. Je hoort dat we de 43ste gemeente zijn in Nederland. Het zou heel fijn zijn als we over een paar jaar meer dan 400 gemeenten hebben die Fairtrade gemeenten zijn. En ook op wereldniveau zijn er nu 1500 gemeenten die dat zijn. Niet de kleinste gemeente. Amsterdam is er eentje van en ook vele andere hoofdsteden. Nou, dat is toch een mooi rijtje waarin Venray keurig past. Zaterdag vond bovendien de heropening van de Wereldwinkel op de Bleek 82 plaats. De Wereldwinkel begon in 1990 in Venray en zat bijna al die tijd in de Henseniusstraat.
Samen met andere wereldwinkels probeert ze een bijdrage te leveren aan een effectieve vorm van ontwikkelingssamenwerking. Ook maakt de wereldwinkel deel uit van de Eerlijke Winkelroute. Er zijn zo'n 25 plaatsen in Nederland die zo'n route al hebben. En die verbindt de ondernemingen en de horecabedrijven die aan Fairtrade doen, die aan duurzame dingen doen. Dus je vindt daar ook tweedehandszaken. Of die aan biologische producten doen, streekproducten. Dus het begrip wat die 24 zaken met elkaar verbindt, is wat ruimer dan puur Fairtrade. Maar het brengt daarmee ook Fairtrade binnen de wandelroute, de winkelroute van de mensen die met dat kaartje in Venray hun weg zoeken. De heropening van de wereldwinkel trok vele belangstellenden. Zij genoten onder meer van een hapje en een drankje. Fairtrade natuurlijk. Oranje-Wit won zondag de topper in de overgangsklasse A met 9-5 van NDZW. Door deze zege kan Oranje-Wit op de slotdag van de competitie op zondag 18 mei uit tegen SMHC een promotiewedstrijd naar de hoofdklasse veiligstellen. In Leune wisten beide ploegen voor rust slechts 1 keer te scoren. De rust ging dan ook in met een gelijke stand van 1-1. Na de pauze namen de gasten eerst een voorsprong van 2-4 voordat Oranje-Wit orde op zaken kon stellen. Door treffers van de zussen Maureen, Aniek en Dion Drabbels, Rian Derks, Janne Gellings en Kim Hendricks hield Oranje-Wit de punten in eigen huis. Yvonne Teunis, Yvonne Vervoort en Rian Derks, die na dit seizoen stoppen, speelden hun laatste thuiswedstrijd voor Oranje-Wit. In de laatste wedstrijd tegen SMHC heeft Oranje-Wit genoeg aan een gelijkspel om verzekerd te zijn van een promotiedegradatiewedstrijd. Zelfs bij een nederlaag heeft het team van coach Erwin Dijkstra kans op het toetje, maar is dan wel afhankelijk van het resultaat van naaste concurrent Odio uit tegen Blauw-Wit. Het duel tegen SMHC op Sportpark Spoorzicht in Veghel begint zondag om 1 uur. Onder grote belangstelling is zondagmiddag Odeon Venray geopend. In het markante pand vinden de muziekgezelschappen Koninklijke Harmonie Euterpe en Muziekmars en Showcorps Sint-Petersbande onderdak. Samen met horeca leerwerkbedrijf Floris. De eerste repetities hebben al plaatsgevonden in de nieuwe repetitieruimte. Het gebouw is in eer hersteld door de stichting Odeon. Projectleider Sef Raads van stichting Odeon is blij en opgelucht. Dat voelt heel goed. We hebben heel lang moeten werken en zo'n dag is dan toch wel valt toch wel iets van je af. Zo van, eindelijk is het gelukt en we zijn klaar en nu kunnen we echt muziek gaan maken. En het heeft een hele tijd geduurd en we hebben heel hard aan verschillende zaken moeten trekken. Maar uiteindelijk is het toch met steun van een heleboel andere instanties toch gelukt om dit te realiseren. Tijdens de opening reikte burgemeester Hans Gielissen de zilveren ereblijk van de gemeente Venray uit aan Sef Raads. Raads zette zich jarenlang in voor de realisatie van het ambitieuze plan. Hij overtuigde de Venrayse politiek, verwierf subsidies op provinciaal en landelijk niveau en nam tevens de volledige organisatie van de bouwactiviteiten voor zijn rekening. Van de eerste schets tot de volledige bouwaanvraag van het hele aanbestedingstraject. Daar voel je altijd een beetje ongemakkelijk bij. Ja, dus dan word je daar in het zonnetje gezet en als ik dat geweten had, was ik daar niet gaan staan. Had ik een hele terug gaan staan. Maar goed, dat overkomt je en dan moet je maar over je heen laten komen. En het is niet anders. Maar ik ben er wel heel trots op dat ik dit heb mogen krijgen, ontvangen van de burgemeester. Dat is uiteraard buiten kijf. De stichting Odeon staat niet stil. De bedoeling is dat er meer activiteiten in het muziekpand gaan plaatsvinden. Er wordt aan een nieuw project gewerkt dat rond september moet starten. Dat heet Into Music. Wij willen jongeren die graag muziek willen maken, maar niet per se bij een korps willen zijn, willen we toch de mogelijkheid geven om muziek te gaan maken. Dat geldt zowel voor jongeren, maar geldt ook voor de jongeren tussen de 12 en de 18 en ook voor ouderen. Zijn we nu een projectje aan het opzetten om in dit pand iets meer aan muziek. Het moet eigenlijk een kleine cultuurtempel worden voor de kunst met een kleine K in Venray. En dat zijn we nu aan het opzetten nog. Burgemeester Hans Gielissen is tevreden over de invulling van het voormalig leegstaande pand aan de Hoenderstraat in Venray. Het vergt niet alleen inspanning van de gemeente, maar ook van de gemeenschap. En dit gebouw heeft heel goed laten zien hoe fantastisch dat kan werken. Want met het noemen van meneer Raads en een heleboel andere vrijwilligers
Ja, heb ik ook gememoreerd eigenlijk dat als we als samenleving de handen ineenslaan, kan er een heleboel moois tot stand komen. En misschien is dat voorbeeld heel geschikt ook voor andere panden, ja. Na de opening konden de genodigden een blik werpen in het nieuwe pand. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er dan weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het droog. Over de gehele dag is het bewolkt en is er een grote kans op onweersbuien. Tijdens de zonnige periode tussendoor kan het kwik naar 14 graden stijgen. Ik wens u nog een fijne avond.